Hoi iedereen, welkom bij FEM. Vandaag voor jullie een aantal tips voor wintersportbeginners. Dus mocht jij op korte termijn of op langere termijn op wintersport gaan, dan heb je nog helemaal geen idee wat je kunt verwachten. Ik ga je vandaag een beetje op weg helpen. Want het is heel erg lastig om je daarop voor te bereiden op wintersport. Je moet een aantal dingen meenemen en zeker niet vergeten. En ik wil je vandaag daar een beetje bij helpen. Dus ik ga je vandaag tips geven voor wintersportbeginners. Dus als jij een beginner bent en heb je nog geen idee, blijf dan vooral kijken en ik wens je heel veel plezier. De eerste tip die ik jullie wil meegeven is zoek naar goedkope acties. En dat kun je bijvoorbeeld doen door op Groupon te kijken of op andere sites waar je van die goede skivakantiedeals hebt. Ik heb bijvoorbeeld met een vriendin gedaan dat we via Groupon hadden we een bon gekocht voor, ik geloof, 37 euro. En dan was je, er zat dan skiverhuur in en busreis. Dus dan gingen we 's nachts naar Winterbergen en dan waren we daar 's ochtends rond een uurtje of 9. En dan heb je de hele dag om te skiën en dan ga je 's avonds weer naar huis en dat voor 37 euro. En dan heb je trouwens ook nog je skiverhuur daarin zitten, dus dat hoef je dan niet meer los nog erbij te doen. Dus dat is mijn eerste tip, zoek echt naar iets wat goedkoop is en waar bijvoorbeeld een soort van pakket van gemaakt is. Dus een busreis, skiverhuur en alles in één. Dat is voor jou voordeliger achteraf, want dan hoef je niet nog skiverhuur los erbij te betalen en zo. Dus dat is tip nummer 1. Mijn volgende tip is leen skikleding of snowboardkleding van iemand anders. En dan kun je bijvoorbeeld denken aan familie of vrienden of kennissen waar je bijvoorbeeld iets van kan lenen. Denk aan een broek of eventueel een muts, skibrillen. Alles kun je tegenwoordig wel van iemand lenen. Heb je bijvoorbeeld iemand die vaak op wintersport gaat in de familie en dan denk je van ja, die maat heb ik ook. Leen het dan, want het scheelt zoveel geld. Als jij nu bijvoorbeeld zelf een heel winterski set gaat kopen, dan ben je zoveel meer geld kwijt dan dat je het gewoon van iemand gratis kunt lenen. En dat geld kun je dan weer uitgeven als je gaat skiën. Dus dat is mijn tweede tip die ik jullie wil meegeven. Nou, wat ik net ook al zei is dat ik bijvoorbeeld laatst met mijn busreis naar Winterberg skiverhuur in het pakket had zitten. Maar het is wel het beste om skis te gaan huren of een snowboard te huren. Dat scheelt je zoveel geld. Als jij bijvoorbeeld nu los nog skis moet gaan kopen, dan ben je misschien wel 100 of 200 euro kwijt of meer zelfs. En dat is gewoon zonde, want als jij maar één keer per jaar op vakantie gaat, dan kun je gewoon het beste skis huren. Want daar bij de pistes heb je gewoon heel veel verschillende soorten plekjes waar je iets kunt huren. Dus daar heb je weer een tentje met skis en daar heb je een tentje met skis. Je kunt een beetje vergelijken ook wel. Je kunt natuurlijk ook via marktplaats skis aanschaffen of een snowboard, wat jij wilt. Maar ja, dan ben je toch weer wat meer geld kwijt dan als je bijvoorbeeld skis huurt op de piste. Dus dat is zeker ook een tip die ik met jullie wil delen. Nou, mijn volgende tip is voor als je nog nooit geskiet hebt, neem dan een proeflesje. En dat geldt ook voor snowboarden, want snowboarden is al helemaal lastig om te leren. Maar als je echt gewoon nog nooit op de piste hebt gestaan met skis of snowboards, whatsoever, ga even een proefles nemen of neem een lesje van een halve dag of zo en dan ga je later zelf proberen. Dus dat kan ik je zeker ook meegeven als tip. Probeer het eerst eventjes met een proefles of kijk even mee naar wat anderen doen en oefen met je familie of zo. Maar ga niet meteen van de zwarte piste af en dan denk je ja oké, en nu hoe kom ik beneden? Doe het niet. Gewoon eerst even rustig oefenen. Je hebt alle tijd, vooral als je een weekend gaat of een week. Dan moet je gewoon eerst even voorbereiden. En je kunt niet verwachten dat je het in één keer goed kunt doen. Maar probeer er wel rekening mee te houden dat je wel echt even een proeflesje nodig hebt. Of dat je eventjes vooraf oefent. Ook iets wat zeker belangrijk is, is als je op skivakantie gaat, is dat je sowieso zonnebrandcrème aanbrengt. Maakt niet uit hoe scherp of hoe fel de zon ook is, doe het altijd op. Want je zult het niet merken, maar op de piste verbrand je gewoon heel erg snel. Want je zit natuurlijk op de berg, dus hoe dichter, zeg maar, hoe hoger je bent, hoe dichter bij de zon. En je bent ook constant bezig. En in de volle zon voel je niet dat je verbrandt. Als je eenmaal klaar bent aan het einde van de dag, dan zie je echt wel dat je verbrand bent in je gezicht, als je niet hebt ingesmeerd. En overigens, die zon is zo fel daar. En ja, je moet je gewoon altijd beschermen tegen de zon, want je wilt natuurlijk gewoon huidkanker en andere dingetjes voorkomen. Dus gewoon altijd zonnebrandcrème meenemen in je tas. Het minst wat je kunt doen is gewoon factor 50. Ik vind dat zelf persoonlijk het beste, want dan heb je gewoon volle bescherming. En je hoeft toch niet bruin te bakken op de piste, je wilt gewoon beschermd zijn. Dus dat is een tip die ik ook wilde meegeven. Voordat je op skivakantie gaat, dan kun je bijvoorbeeld alvast je benen gaan trainen. Dat kun je het beste een week van tevoren doen, zodat je een beetje voorbereid wordt op het skiën. Want met skiën krijg je wel gewoon echt spierpijn. En dat komt gewoon omdat je constant actief bent. Ook met je armen trouwens, want je armen die bewegen ook mee. Je hebt je stokjes en ja, vooral met skiën dan ben je echt heel erg bezig met je armen en met je benen. Met snowboarden ben je wat meer bezig met je benen. Maar je moet er wel gewoon rekening mee houden dat je spierpijn krijgt. En dan kun je dus het beste gewoon een week van tevoren eventjes gaan sporten. Bijvoorbeeld je benen trainen, je armen trainen.
dan is het een beetje voorbereid op het echte werk. Dus als je soepel de piste vanaf wil gaan, dan kun je het best gewoon eventjes voorbereiden door een pre-workout te doen. Nog een tip is, neem altijd een rugzak mee. Als je op skivakantie gaat, is het super handig als jij een rugtas hebt met bijvoorbeeld water of eventueel snacks, zodat je onderweg ook op de piste gewoon even snel iets naar binnen kunt werken. Als jij bijvoorbeeld moet wachten op de drukte bij die restaurantjes op de piste en je hebt zoveel honger, dan is het gewoon niet altijd handig om niks mee te hebben. Dus dat is zeker belangrijk, om altijd iets van drinken of snacks mee te hebben in je rugtas. En dan niet zo'n mega rugtas, maar gewoon een compact tasje kan ook. En je hebt ook van die, hoe heet dat? Fanny packs heet dat. Dat je echt zo om je heup heen kunt doen. Dat is zo'n klein tasje. Die heb je in heel veel verschillende wintersportwinkels kun je halen. En dat is ook wel handig om gewoon kleine dingetjes in te stoppen. Zoals je portemonnee, geld of iets anders. Dus ja, dat is zeker belangrijk. Een rugtas of iets anders waar je spulletjes in kunt doen zoals snacks. Nou, nog iets wat heel belangrijk is, dat je gewoon goed voorbereid bent. Maak bijvoorbeeld een checklist dat je alles meeneemt, zoals je paspoort, geld, een muts, een skibril, noem maar op. Je hebt tegenwoordig op internet heel veel verschillende soorten websites met checklists. Ik zal wel eventjes eentje in de beschrijving erbij zetten, bijvoorbeeld dat je daar eventjes op kunt kijken. Maar maak gewoon een goede checklist voor jezelf, zodat je niks vergeet als je op skivakantie gaat. Want niks is irritanter dan dat je daar nog op de piste zelf dingen moet gaan aanschaffen. Want het is gewoon zoveel duurder dan dat jij in Nederland dingetjes meeneemt en gewoon goed voorbereid bent. Nou, mijn laatste tip die ik aan jullie wil geven is, je kunt het zelf zo goedkoop en duur mogelijk maken als jij zelf wilt. Wil je bijvoorbeeld een week op skivakantie, dan is het voordelig als je bijvoorbeeld een huisje neemt samen met vrienden bijvoorbeeld. En wil je gewoon een dag op vakantie, dan is het handig om naar actiedeals te kijken. Dus naar Groupon, wat ik net ook al vertelde aan het begin van de video. En ja, wil je een midweek of een weekend, maakt allemaal niet uit. Je kunt gewoon online de beste acties vinden. En ik zelf vind het wel fijn om dan eventjes research te doen, dat ik wel de beste deal eruit haal, dan dat ik achteraf denk van ja, het had ook goedkoper gekund. Want het is best wel duur skivakantie. Je hebt dan ook een dagpas die je moet aanschaffen. En dat is echt wel iets van 30 euro per dag. En dan weet ik niet hoe duur het is voor een week. Maar wij moesten bijvoorbeeld echt 30 euro betalen. Dat is vrij prijzig voor één dag skiën. En dan betaal je dus alleen voor de piste zelf. En dan heb je het skiverhuur en zo nog niet erin bij inbegrepen. Dus dat is zeker een tip die ik ook wil meegeven. Maak het, ja, zoek eerst naar de beste acties en dan kun je gaan boeken. Dus ja, ik hoop dat jullie wat hebben gehad aan mijn wintersporttips voor beginners. Heb jij ook nog tips voor beginners? Laat die dan gerust achter in de comments, want het is altijd wel handig voor anderen om nog even terug te zien. En voor nu heel erg bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doeg! Kom bij Fem! In de video van vandaag ga ik jullie wat tips geven over hoe...